we go. Hey, gezond hè, dat sporten? Ja, vooral de derde helft. Nee, ik bedoel dit cynisch, Toos. Ben je aan het fietsen, word je zo van de weg gehengeld. Door de politie? Nee, door een visser. De visser stak over met zijn hengel. Daar komt een club wielrenners aan. Hoppa, liggen daar zo in één keer 5 wielrenners over het wegdek. Zo, lekker aan het sportelen. Ja, maak er maar een grapje over. Maar jij zou die fietsen maar wezen? Nee, dat komt mooi uit. Ik fiets niet. Nou, ik vis wel. Ja, achter het net. Nee, ik bedoel, dit zou zo een nieuwe tak kunnen worden, hè? Nee, het was een nieuwe hengel. Nee, ik bedoel een nieuwe tak voor sport. Je hebt vliegvissen. Maar je hebt nu ook dus fietsvissen. Ja, haal maar op. Nee, ik bedoel, degene die de meeste fietsers van de weg hengelt, die wint dan een dagje fietsvissen op het TT in Assen. Ja, goeie. Proost. Ja, goeie. Proost.